In het weekend van 27 en 28 maart hielden de kassen in Erica open huis. Duizenden mensen kwamen af op Kom in de Kas, het jaarlijkse tuinbouwevenement. Tijd om te proeven en te ruiken en te genieten van de vele geuren en kleuren. Voor de mensen van organiserende stichting Tuinbouw Zuidoost-Drenthe maakte de massale opkomst de intensieve voorbereiding meer dan goed. Het motto Neem vaker een bloemetje mee was tijdens Kom in de Kas niet aan dovemans oren gericht. De kakelverse bloemen en planten werden massaal ingeslagen. De enthousiaste tuinders maakten er ook dit jaar een waar feest van. Veel belangstelling trok de door tuinbouwdochters uitgevoerde bruidsmodeshow. Voor de onervaren modellen was het optreden voor zoveel mensen best even spannend. Maar natuurlijk gaat Kom in de Kas over het werk in die kas. Bezoekers hebben grote interesse in de kunsten van de tuinders. En naast bloemen gaat het ook om groenten. En die kunnen niet alleen gekocht worden, maar ook geproefd. En die smaak komt nog beter tot zijn recht als je weet wat er allemaal bij komt kijken om die gewassen te laten groeien. De bezoekers, van jong tot oud, worden daarom uitgebreid voorgelicht door kwekers, hun personeel, met tekstborden en folders. En zo is te zien dat de boodschap van de stichting Tuinbouw Zuidoost-Drenthe goed overkomt bij het publiek. Maar tuin is nog veel moeite om gewassen te produceren zoals de mensen die ze willen hebben. En dat zijn hier in Nederland in feite. En de mensen moeten ook weten van wat je daar allemaal voor moet doen. En daarom dus Kom in de Kas. Ook in 2011 zal het evenement opnieuw georganiseerd worden. En ondertussen kunt u in huis genieten van al dat lekkers en moois dat de kassen te bieden hebben. Ja, ik vind het wel dat je prachtig om te zien dat het wel leuk is. Dat is ook wel leuk. Ik heb het ook wel geprobeerd. Ik ga hier. Ik heb het ook zo. En hier mijn naam. Dat is mijn naam. Dat is een samenleving waar ik heel veel heb. Ja, vooral als je bijna 15 jaar getrouwd bent. Sitting here wasted and wounded with this old piano, trying.